William Arts, Prins Pielhaas. Het is vandaag 12 januari. Dit is het Pielemaasjournaal. William Arts is zaterdagavond tijdens de prinsproclamatie uitgeroepen tot nieuwe prins van de vastelovensvereniging De Pielhaas in Van Rij. Zijn adjudanten zijn Don Mulders en Twan Bloemen. Het was nog spannend zaterdagavond of er überhaupt wel een prinsentrio aan het eind van de proclamatie zou staan. Want er was nog helemaal geen trio gekozen. En daarom ging vorst Rob op zoek tijdens het programma naar een nieuwe prins. Online bestelvraag stelt jij nieuws. Op spoedzending mogelijk. Zoek een prins, dan denk ik maar op trio.nl. Vorst Rob hier klikken. De raad kwam met het idee om een nieuwe prins te printen met een speciale 3D-printer. Maar dit was niet zo'n succes. Of de budgetwinkel de prinsenconcurrent een betere optie was, dat weten we niet. Maar om de commercial werd in ieder geval vanuit de zaal hard gelachen. Kijkt u eens, prachtexemplaren, tweedehands, niets geleden. Nog van een oud vrouwtje geweest. Wie maakt me los? Prinsen, niets als prinsen. Ook op zondag open. Nee, uiteindelijk was het de website 123trio.nl die het nieuwe prinsentrio kwam leveren. En zo kwamen prins William Arts samen met zijn adjudanten Don Mulders en Twan Bloemen vanuit 3 levensgrote pakketten tevoorschijn. Vastelovensprins van Rooij 2015. Met alle rechten en plichten aan dit hoge ambt verbonden. Den tot zien, adjudante Koos, Don Mulders. Maar dit is natuurlijk een fictief verhaal. In werkelijkheid zat William tijdens het gehele programma al zenuwachtig op het podium, als trombonist van het muziekgezelschap. De ontlading was voor de nieuwe prins dan ook extra groot. Ja, heel erg opgelucht. Ik heb vanavond 1,5 uur op het podium moeten zitten, stil op een stoel en alles aan moeten kijken. En ik kon geen ontlading laten zien, dus dat zat er allemaal in. En die ontlading die kwam er bij het uitkomen, kwam dat eruit. Ja. Hoe keek de rest van de muzikanten toen jij van je stoel afging? Ik wou je even omkijken, maar dat ging niet. Maar ze hebben net gezeten dat ze ontzettend blij zijn voor mij. En dat ze het fantastisch vinden dat ik deze eer en dat we deze samen deze eer toebedeeld hebben gekregen. Ja, hoe was het voor jou om dat achter te houden voor heel veel mensen al die tijd? Moeilijk, voor het gezin zeker, maar ja, het is zo mooi dat nou alles is uit en heerlijk. Een mooie ontlading, een mooie tijd gehad en we kunnen er een keimooie tijd van maken nou. Dus, En hoe hebben jullie je met z'n drieën voorbereid? Hoe gaat dat dan? Nou, wij als adjudanten worden gevraagd, mij dus op 8 oktober. En ja, dan krijg je de vraag of je adjudant te worden van een prins. En je weet niet wie de prins is, je weet niet wie de andere adjudant wordt. Dus dat is heel vreemd. Ja. Heb je getwijfeld? Ja, je twijfelt altijd. Maar als je vastelovensvierder, dan wil je dat wel meemaken, denk ik. En dan moet eenmalig wat voorbij komt. Met een kies zonder veren. Ja, dat kan niet. Want hier hebben we steken aan welke kant. En hier is Ivola, Prins William I. Vorst Rob mocht samen met de raad de nieuwe prins installeren en voorzien van de bijbehorende attributen. Hij is blij met het nieuwe trio. Ja, we hebben ieder trio, en dat maakt helemaal niet uit welk trio er komt. Ieder jaar hebben wij een geweldig trio. En ieder trio moet gewoon lekker doen ja, wat hij zelf wil doen en wat bij hun past. En dit trio verwacht ik van dat het redelijk muzikaal gaat worden. We hebben 2 zangers in het trio. Dat hadden we net al kunnen huren. En ik denk dat het vooral heel erg muzikaal gaat worden. En wat voor carnaval gaat Van Rij tegemoet met jullie drieën? Vastelovends. Ja, vooral het muzikaal vastelovend. Ja. En
En ik heb jullie ook inderdaad muzikaal even wat horen zingen. Kunnen jullie dat nog 1 keer dan voor de kijkers thuis doen? Ja, dat is leuk. Het Pielaars leven gaan wij jou geven. Hier in ons grootste land, zon wij samen hand in hand. Pielaars leven, bak vast. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht blijft het overwegend droog. Er is veel bewolking. Morgenochtend is het geruime tijd droog en breekt af en toe de zon door. 'S Middags begint het te regenen. Het wordt maximaal 11 graden. Ik dank u voor het kijken en graag tot morgen.